Dat bent u mij nog verschuldigd. Verschuldigd? Als ik een rekening zou moeten opmaken van het geld wat ik aan jou heb uitgegeven... Ik heb het niet over geld. Oh, dan net nog wel. U gaat mij nu vertellen wie mijn ouders zijn. Leven ze nog? Waarom hebben ze mij aan u verkocht? Meneer. Ja, nou, ik denk dat ik toch maar voor de gepocheerde eitjes ga. Prima keuze. En meneer? Nee. Verdomme man, zeg iets. Normen en waarden in de 21ste eeuw. Dat is het thema van het symposium. Dus als je nou zo vriendelijk wil zijn... En daar gaat u over spreken? Ja. De minister zelf heeft mij gevraagd om daarover te spreken. Dag, Daan. Als u blijft weigeren, dan zou ik alsnog een en ander bekendmaken over u, normen en waarden. Met betrekking tot vrouwen, bijvoorbeeld. Ik denk dat de media zullen smullen van de ware reden van uw plotselinge vertrek als hoofdcommissaris. Uw zogenaamd eervolle pensioen? Probeer jij me nou bang te maken? Jongen, ik heb nog steeds hele goede vrienden bij de politie. Bazen van jouw bazen. Die kunnen beslissen over zoiets als oneervol ontslag. Ik ben blij om te zien dat je het politiewerk nog steeds een warm hart toedraagt.